zie heel veel bekende gezichten. Wat fijn dat jullie met zoveel zijn gekomen vandaag naar deze speciale opening van de verbeeldingsroute die inmiddels 25 jaar bestaat. Fijn dat de verbeeldingskracht zoveel mensen op de been heeft gebracht hier naartoe. De 25ste keer. En daar wil ik echt eerst even bij stilstaan. 25, eigenlijk een kwart eeuw dat we al kunst zien in onze stad. En eigenlijk al een kwart eeuw dat we met elkaar die verbeelding tot leven brengen in de openbare ruimte. Weerspiegeling. Hoe vaak zouden we dit woord hebben uitgesproken het afgelopen jaar? Honderden, misschien wel duizenden keren. Weerspiegeling in de zin van reflecteren, terugkijken, de balans opmaken, vooruitkijken,